een explosie. Je moet de show zien, showteam, tagteam, dit is waar het hoog viert. Regionale interventie, men ziet Groningen verrijzen, de boeren in de essentie. Bollen dus we rollen en steken hem in de hens. Hier een stoelen in het stadion, Peter Jarens hier. Want boeren die geven nooit op, dus what up als doe je fucked up als popo, zitten en undercovers. De bal is rond, bestaat uit 32 vakken, dus op 32 vlakken ondernemen we de stappen om met tactiek te scoren. Onderwijs met de top, dus je hebt praktisch verloren. Want die ademen we sport, geen adem tekort. Jonge grapjes zijn op voorraad en die zorgen dat mijn club er straks alleen maar beter voor staat. Je kan wel om ons lachen, maar wij geven respect voor de man die voor de pil kiest. Volop in gevecht, zeggen 10, 9,